Goedemorgen, althans, voor ons is het ochtend. Welkom in een nieuwe video, welkom in het zonnige Spanje. Fijn dat je weer kijkt. Ik begin mijn ochtend meestal hier, lekker even rustig, half in het zonnetje, uiteraard met koffie. En dan kan rustig de dag beginnen. Vorige week was het helaas niet gelukt om een vlog te maken, sorry. We hebben echt een hectische week achter de rug, 1,5 week. Mensen die ons op social media volgen, jullie hebben gezien, Milo is eerst heel ziek geweest, daar waren we wel druk mee. En vervolgens is afgelopen week, niet afgelopen zondag, maar die zondag ervoor, is Dennis gevallen. En die heeft daarbij hele lelijke wonden op zijn been overgehouden. Dus we hebben die zondag de hele dag in Elda in het ziekenhuis gezeten op de spoedeisende hulp. En sindsdien moeten we om de dag naar de dokter en die gaat dan de wond schoonmaken, controleren of het goed heelt en het verband verversen. En dat is allemaal best wel bewerkelijk, want we moeten naar Murcia, naar de dokter. Dat is voor ons 3 kwartier rijden. En dat moet dan om de dag. Dus dat is best wel druk. Dus het was even niet gelukt om een vlog te maken vorige week. Maar deze week zijn we er weer. Het is nog vrijdag, dus we moeten nog wel gewoon aan het werk vandaag. Dus dat ga ik eerst doen. Dan gaan we daarna even uitleggen wat er precies is gebeurd. En hoe de zorg is. Want nu hebben we het zelf van dichtbij een beetje beleefd. Dus nu kunnen we daar ook wat over zeggen. Dus dat komt straks. Dan kan Dennis het ook even uitleggen, de patiënt. En verder gaan we het zien. We hebben een rustig weekend voor de boeg. Dus welkom in een nieuwe video. Time for me to be moving on. Yes, it is. Got no regret. Ain't nothing gonna wrong. It's just me following the line that the stars have drawn. That's why
even een update over de wespen bij het zwembad. Het gaat eigenlijk heel goed. Zoals jullie kunnen zien. Hopelijk. Nee, of niet zien, want dat zijn er niet zoveel. Ik had eerst dat nepnest, die had ik daar hangen, heel laag. Dennis heeft hem daar gehangen. En eigenlijk sindsdien is het echt een heel stuk minder. Het is wel echt met 90% verbeterd. Ik telde nu 1, 2, 3, 4. En voorheen was het echt, echt tientallen. Dus het gaat echt een heel stuk beter. Blijkbaar helpt dat dus toch. Ja, vooralsnog wordt er niet echt gebruik gemaakt van het zwembad. Ik heb niet zo heel veel behoefte om te zwemmen en Dennis mag er niet in met zijn been. Ik zal eens even zoeken of ik hem kan vinden ergens. Dan kan hij even uitleggen hoe het allemaal is gegaan. Nou, ik heb hem gevonden, de patiënt. Oh nee. Leg uit, wat is er gebeurd? Ja, ik ben erg lelijk gevallen en daardoor had ik 2 wonden. Waarvan ik in het begin dacht, nou dat is niet zo heel erg, totdat jij ze zag. Toen zei je, Ja, ik schrok enorm. we moeten meteen eigenlijk naar de medische hulp. Altijd als er wat gebeurt bij ons met honden of met ons of wat dan ook, het moet altijd op een onmogelijke dag zijn. Dus het was ook zondag. Dus toen zijn wij op zondag naar Pinosso gereden, naar de medische dienst. We zijn er eind van de ochtend zijn we daar naartoe gereden. En toen we daar kwamen, toen zeiden ze eigenlijk van, ja, wij kunnen jullie hier ook niet bij helpen, want de moeslo, de spier, die was zichtbaar. En ze durfden het niet aan om het dicht te hechten, want er kon spierschade zijn. Dus wij zijn doorgestuurd naar de urgentias in het ziekenhuis van Elda. Nou, dat ligt hier denk ik 50 minuutjes vandaan. Ja, zoiets. 3 kwartier, 50 minuutjes rijden. En toen kwamen we daar en toen nou, moesten we wel lang wachten natuurlijk. Maar we zijn wel echt goed geholpen. Ze hebben mij, mijn medische dictionary in het Spaans is ook weer uitgebreid. Dus ik heb nu agraves en puntos, nietjes en hechtingen in mijn been. En ja, dat zit er nu bijna 2 weken in. En we gaan om de dag naar Murcia om dat te laten verschonen eigenlijk. Niet leuk, maar het is wel, ik vind wel echt de Spaanse zorg hier vind ik echt heel goed. Die wordt echt goed geholpen. En het leuke daarvan is dat wij, of het leuke, maar Ik vond het niet leuk. nee, het interessante daarvan is dat wij nu ook het verschil konden zien tussen de publieke zorg en de privézorg. Want het ziekenhuis was publieke zorg. Ja. En het enige wat je daar nadelig van kan vinden, vind ik, is dat we heel lang moesten wachten. Maar ja, die verhalen hoor ik ook wel eens uit Nederland bij een spoedeisende hulp. Er kwam ook 3 keer iemand op een brancard binnen met zijn ambulance. Ja, dat is logisch dat die mensen voorgaan. Ja. Maar even voor de beeldvorming, wij kwamen daar binnen, het was iets voor 12 in de middag. Ja. En toen werden we om 3 uur, ongeveer rond 3 uur mochten we naar binnen. Een consult. Toen was er een verpleger die keek naar de wond, die haalde er toen nog 2 bij. Er stonden Dus met er 3 stonden mensen met 3 daarmee wonden te En toen kijken. zeiden ze, ja, heb je geen pijn? En Dennis zegt, nee, ik heb eigenlijk geen pijn. En volgens mij vonden ze dat heel opmerkelijk. Ja. En toen zei Dennis, ja, ik word wel een beetje nerveus van dat jullie met z'n 3 er staan. Is het dan heel ernstig? Nee, zegt hij, maar we zijn bang dat, omdat je ook geen pijn hebt, dat er misschien schade is. Dus we willen een traumaarts oproepen en die moet het beoordelen. Dus ga nog maar even in de wachtkamer zitten. Het zal niet zo heel lang duren. En wij mochten om iets over 6:30 waren we aan de beurt. Toen had de arts tijd. Ja. Om iets over 7 liepen wij het ziekenhuis weer uit en we waren er iets voor 12. Dus we hebben echt wel heel lang daar gezeten. Ja. Verder moet ik heel eerlijk zeggen, vanaf het moment dat wij daar binnenkwamen totdat we weggingen, was iedereen super vriendelijk en heel behulpzaam. En Ja. er stond een arts bij de deur die vroeg, ja, waar komen jullie voor? En die liep met ons mee naar de balie. De dame aan de balie was heel vriendelijk. Die snapte eerst niet dat Dennis 3 voornamen had en 1 achternaam, dat begreep ze niet. Nee, ik ben katholiek. Dus dat duurde eventjes, maar het was super vriendelijk. Ja. Ook de artsen en de verpleegkundigen die we daar gesproken hebben, kan je echt niks van zeggen. En nu
in Murcia is natuurlijk Privézorg. privézorg. Ja. Dus ja, zo'n kliniek ziet er anders uit. Het is voornamelijk zo. cosmetisch. Het is heel mooi aangekleed en Ja. er staan dure banken en je kan koffie en thee pakken en waterdispensers. En het systeem is gewoon anders geregeld. Dus je maakt online een afspraak bij een arts. En als je daar komt, dan meld je je bij de receptie aan. En dan krijg je een nummertje, net zoals bij de bakker, dat je een nummertje trekt. En dan ga je in de wachtkamer zitten en dan wordt je nummertje omgeroepen. En dan ga je naar binnen. Stipt op tijd. Nog niet één keer dat ze 1 minuut over tijd zijn geweest. Nee. Dus maar goed, dat vind ik eigenlijk bijzaak. Het gaat om de zorg zelf. En die vond ik in het ziekenhuis gewoon ook hartstikke netjes. En ik vond ze super vriendelijk. Ik vind in algemene zin de ervaring wat wij hebben, en dat is in onze ervaring met openbare zorg hier in Spanje en de publieke zorg, die vind ik ontzettend goed. Ja. Ik ben heel goed geholpen, ik word nog steeds heel netjes en heel goed geholpen. Ze willen absoluut niet dat je pijn hebt. Ze zorgen heel goed voor je. Ze zijn, het is gewoon perfect hier. En ik heb er in Nederland natuurlijk geen ervaring mee, want ik heb af en toe misschien een zere kies of een zere tand of wat dan ook. Dus geen ervaring mee gehad met ziekenhuizen en met spoedhulpen, posten, dat soort zaken. Maar je zult net zien, dan heb je het hier nodig. Maar ik vind het wel, je moet het wel geregeld hebben. Dus we hebben ook tegen elkaar gezegd, wat gebeurt er als wij spoedhulp nodig hebben? Ja, je belt natuurlijk 112, in dit geval niet. Maar bijvoorbeeld met Minnie, die moest naar de dierenarts met spoed. Ja, wie bel je dan? Ik moest met spoed ergens naartoe. Ja, wie of waar moet je terecht zijn? En dat hadden wij wel eerder besproken, dat we zeiden van ja, we moeten eigenlijk een briefje of even nummers opschrijven, dat we weten waar je naartoe moet, bij wie je terecht kunt. Als er iets met de auto is, dan wie bel je, dat soort zaken, dat moet je gewoon geregeld hebben. En gelukkig hebben we dat dan nu, door ervaring, hebben we het geregeld. We zijn er een beetje laks in geweest. We hadden wel gezegd, we moeten dat regelen en dat komt er dan niet van. En dan heb je het ineens nodig, zoals met Milo die naar de dierenarts moest. Ik had gewoon geen nummer. Ik wist ook niet dat onze dierenarts een spoedlijn had. Dus ik heb dat op Facebook gevraagd. Gelukkig kreeg ik heel snel reactie. Wat ik trouwens ook heel fijn vond van de dierenarts. En dat vond ik in het ziekenhuis ook. Ik heb in Nederland wel eens de dierenarts gebeld. De spoeddienst, dat was toen voor Emily, die niet lekker was. En dan krijg je een beetje, omdat je buiten tijden belt, het gevoel van dat je zeurt of zo. Dat je je bijna schuldig voelt dat je het nodig hebt. Ja, maar dat had ik ook met de spoedeisende hulp van de tandarts altijd. Ja, dat In is Nederland. altijd, is het dan wel echt nodig? En weet je, een beetje doordrammen. Dat ze eigenlijk niet, volgens mij, zo ervaar ik dat, misschien niet zo heel veel zin hebben om dan uit te rukken. En dat vond ik hier niet. Zowel in het ziekenhuis waren ze allemaal vriendelijk, maar ook voor de dierenarts die ik belde om 11:15 's avonds. Die zei meteen, Ralf, als je het niet vertrouwt, dan kom je gewoon meteen deze kant op. Ik kom nu naar de kliniek. En dat vond ik ook gewoon super. Geen rotgevoel van. En ik heb wel 10 keer sorry gezegd. Ze zei, nee, dat is geen probleem. En daarvoor zijn we toch. En doen we graag. Dat is ook wel heel fijn. Dat als je het nodig hebt, dat je niet het gevoel hebt dat je je bijna schuldig voelt dat je hulp vraagt of zo. Maar goed, dat was dus onze ervaring eigenlijk met de medische diensten hier. Het volgende hoofdstuk komt eraan verzekeringen in Spanje. Wil je daar wat over zeggen? Moet ik nu mijn schaamte vertellen? Dat wordt de volgende vlog. Verzekeringen en claims. Ik heb een hele mooie nieuwe camera gekregen van mijn man. Nee, we hebben gewoon samen betaald, want het is allemaal één hoop. Komt wel weer een nieuwe. Maar ik was er zo ontzettend blij mee en ik wou net een stukje filmen bij het zwembad. En ik had hem op de standaard staan, een stukje van het zwembad af wel. En toen kwam er een windvlaag en toen waaide die in het zwembad. En die camera is niet zoals de camera waar ik nu mee film. Dat is een camera die daarvoor gemaakt is. Die kan ook gewoon onder water, maar die nieuwe camera dus niet. Dus die viel in het water en die was toen ook gewoon meteen kapot. Dus ik heb hem nu denk ik 2-3 weken. Ja, Zo blij als een kind. Ik ben zo blij met het ding kapot. En daar gaat €920. Ja, maar ik doe dat niet bewust. Nee, ik heb dit ook Zeker niet niet. bewust Ik kan gedaan. wel janken, want ik vind het echt heel vervelend.
Maar ja, shit happens. Daar kunnen we niks aan doen. De zon schijnt. Dat is altijd fijn. Laten we positief blijven. Ik denk, En wat wel heel mooi is, even nog een leuke side note. Wij hadden een super lage waterdruk bij ons in huis. Ik weet niet, volgens mij hebben we het niet eerder verteld. Waardoor wij bijvoorbeeld niet 2 waterunits aan konden doen, zoals bijvoorbeeld de wasmachine. En als we dan gingen douchen, dan moest de eerste wasmachine uit, anders hadden we niet voldoende water. Daar hebben we iemand bij gehad, Wesley, die heeft ons een hydrofoorpomp geplaatst. Die staat onder het huis. En die heeft hij direct op de waterleiding aangesloten. En dat is perfect. Wat een feest. ja, kijk, zo'n hydrofoorpomp, wij zitten hier natuurlijk op een heuvel. Dus de water, dat moet allemaal naar boven worden gebracht. Waardoor al de waterdruk wat minder is. We hebben hier dus water voor de Campo, denk ik. Ja, kan. Ik heb geen Ja, idee. nou, in ieder geval geen normale wateraansluiting. Dus wellicht dat het anders is dan in grote steden of aan de kust. Maar nu dat die hydrofoorpomp ertussen zit, dat is wel een feestje. En daar zijn we echt heel blij mee. We kunnen nu in ieder geval de wasmachine aandoen, we kunnen afwassen, we kunnen douchen. Allemaal tegelijk. En dat lijkt heel normaal. Ja, maar dat was het voor ons al niet meer. En het is ook wel gek dat je went daar heel snel aan. Dus het was ook voor ons gewoon normaal. En toen was een keer hier iemand die daar verstand van heeft. En die keek daarna en die zegt, wat is er met jullie kraan aan de hand? Wij zeiden niks, dit is gewoon normaal. Dus dit is niet normaal hoor. Nee, Dus, maar nu is het heel fijn. Dus nu kunnen we volop gebruik maken van het water. aanrader. Het En is kunnen ook we niet zo heel duur. fatsoenlijk de tuin sproeien en de irrigatie aanzetten. En dat werkt gewoon allemaal als een trein. Ja, die zuigt het water aan. Heeft een drukvat erop. En het is nu net een zandstraal als je onder de douche staat. Ja. Ik heb er geen ervaring mee, want ik mag Want niet jij douchen. mag niet douchen. En het zwembad is mooi bijgevuld. En dan kun je er ook met een gerust hart camera's in laten vallen. Goed. Mag er ook geen gebruik van maken. We gaan nu... Nieuwe we gaan straks jacuzzi. op visite. Ja. Ehm, Mensen die hier net zijn komen wonen. ja. Heel benieuwd naar een huis eigenlijk. Ja, we hebben hier een huis laten bouwen in de buurt. Dus daar gaan we straks op visite. En eerst gaan we even wat eten. Ja.